Kan ik maar mijn bril opzetten? Hier van die zon. Hi, goeiemiddag. Aan de andere kant aan mijn geliefde broers en zusters. Wat mij komt red uit die klauwen uit van die leeuwkuil uit. En ik denk aan, ik was dus uit Daniel wat in die leeuwkuil geweest is. Maar kijk nou, waar sta ik vandaag? Ik sta hier met mijn medezuster Lee. En daarom kan ik net danken zeggen voor de jaren van hij. Zaterdag af. Dat hier op mijn pad gekomen, kan het net goed gaan en dat het nou nog goed gaan. En van hij zaterdag af, het ik gegeloof en ik heb mijn geloof van de jaren gezet. En ik heb tegen vrees en daarom heb ik kom sit en aan tafel geëet samen met jullie. En dat de jaren het wonders komt doen in mijn leven. Ik kan net voor de jaren danken zeggen voor een familie zoals jullie. Maar nou, ik is in de siaat, ik is veilig, ik is in de straat af. Dat is alles te danken aan de jaren en daarom heb ik mij een wonderlijke familie gegeven. En hier staan Lee nou in de video afnemen. En zo kan ik net zeggen, ik is lief voor jullie en ik weet dat jullie is lief voor mij, dat de Here het ons allemaal lief. En alles wat mooi is en ik mis jullie. Maar ja, ik sta nu weer zo ware getuie. Amen. En